Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Ovoer, Comma, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Reuver. Welkom bij weer een nieuwe uitzending van Limburg Vandaag. Topfotograaf Guy van Grins van de heeft een prachtig fotoboek uitgebracht waarin er een vernieuwend en verrassend beeld van de stad Maastricht laat zien. En omgeving. Het heet All Around Maastricht. Dat is misschien ook wel een leuk Sinterklaas cadeau. Ja, en uit dat prachtige Maastricht komt Duo XL. Ze bestond dit jaar 10 jaar. Dus het is bijna tijd voor een feestje. Ja, en je hebt het als ouder vast wat eens metgemaakt dat je kind uit school komt en dan vraag je, hoe was die dag? En dan zei het kind, ja, leuk. Ja, daar schiet je natuurlijk niet zoveel mee op. En basisschool de Dorpen uit Kerker, die hebben toch het op bedag. En met datgene wat ze bedacht hebben, hebben ze een fantastische prijs gewonnen. Gefeliciteerd. Ja, en voordat we daarmee gaan beginnen, praat ik even met Marcel Penders van In het Nieuws. Marcel, we zitten vandaag allemaal in het nieuws. Ja, Joes, het laatste nieuws komt vandaag allereerst uit het Loon, want dit weekend heeft de burgemeester van Heerlen, Paul de Pla, heeft zich nogal kritisch uitgelaten over de houding van de Vereniging van Eigenaren van het Loon. Volgens de burgemeester worden die alleen maar erop uit om het hele pand gewoon te slopen op kosten van de gemeenschap. Nou, dan even aandacht voor Jan Schafraat, de pastoor van de Koepelkerk in Maastricht. Hij wordt verdacht van betrokkenheid bij het seksueel misbruiksschandaal in de kerk. Maar de onderzoekscommissie heeft nu geoordeeld dat er geen bewijs tegen hem is. En dus wordt er daarvan vrijgesproken. We gaan het ook over de sport nog even hebben, want dit weekend worden de truitjesaffaire bij Roda JC. En Roda is er nog altijd boos over dat ze dus niet in de eigen shirts mogen spelen. En hij heeft een boze brief gestuurd naar de KNVB. Daarover straks meer bij In het Nieuws. Ja, Marcel, dankjewel. Nog heel veel succes met de voorbereidingen. Limburg is heel veel grote musicalacteurs rijk. Denk aan een Chantal Jansen, een John van Eert, Suzanne Zegers en zo ook mijn volgende gast die hier bij mij op de bank zit. Het is de in Heerlen geboren Raymond Kuffers. Ja, welkom. Dank je. Ja, dank je. Dus spreekt nog een beetje Limburgs? Ja, ik spreek het nog goed, joh, maar neem maar van nature. Neem maar van nature, dus we doen het in het Nederlands. In het Nederlands, ja. Ja, je hebt een zeer indrukwekkend cv. Echt al 20 jaar ben je aan het spelen. We hebben een korte compilatie gemaakt van enkele musicals waarin je te zien bent geweest. Leuk. Kijk je even mee? Ja, leuk, graag. Okay. Ja, ik weet ook niet wat er allemaal met ons is gebeurd. Ik ben een garnaal. Ja. Ik ben een garnaal! Ja! Soms lig ik wakker van honderden zorgen. En ik begrijp hoe zwaar het moet zijn. Niet waar, Jawel, niet waar. wel waar. Maken van hun leven een heerlijk ratje toe. Super de flapper de flapsje. Ja, en die laatste, die vind ik toch wel het leuk. Je zit zelf ook helemaal weer enthousiast tegen Piep voor de Clown. Ja, maar Guus Garnaal ook, die Ja, heb Guus ik ook al Garnaal. heel lang niet meer gezien. Superleuk. Zou je nog iets als Piep voor de Clown kunnen zeggen tegen mij? Zeg, Jappe de Flap, dan moet ik wel heel erg omschakelen, hè? Want dat is alweer heel lang geleden ook. Want hoe lang geleden is dat je Piep voor de Clown hebt gespeeld? 3 jaar geleden hebben we dat gedaan, ja. Ja, ik heb gelezen dat je echt hebt moeten wennen toen die musical was afgelopen om weer normaal te Ja, kunnen joh, spreken. dat was echt, ik nam echt, hallo zeg, zo de telefoon op. Het ging echt helemaal in. Ja, maar dat was wel zo ontzettend leuk om te doen. Ja, daar ben ik ook denk ik het meest trots op. Ja, dat is echt jouw grootste rol. Pipo de Clown, Ja. dat is nogal wat natuurlijk. Iedereen kent Pipo de Clown. Er is niemand die zegt, wat is dat dan? Wie? Ja, precies. Dus ja, dat was echt waanzinnig leuk. Ja, nu zit je in Annie, daar gaan we het straks over hebben. Maar ik ben eigenlijk wel heel benieuwd hoe je ooit in dat musicalvak terecht bent gekomen. Nou, dat gebeurde in Sittard. Ja? In de Schouwburg kon je voor €2,50 of zo met de middelbare school naar inclusief busreis vanuit Neerbeek, daar woonde ik toen, Ja. naar het theater. En we gingen naar Amerika, voorstelling van Jos Brink en Frank Sanders. Ja. En ik wist niet eens dat zoiets bestond. Dus ik zat daar en het begon en er kwam van alles uit de lucht. Dat was je eerste musical die je zag? Überhaupt Ja, de eerste ja. theatervoorstelling. Nooit eerder. Ik wist het niet. Ik ging maar mee omdat iedereen ging. Want hoe oud was je? 12. 12, ja. En die avond viel het kwartje gewoon. Ik zeg altijd, er viel een hele jackpot eigenlijk. Ja, toen dacht je, dit is wat ik wil gaan doen? Ja, dat voelde zo. En dat is ook gelukt, want nu bijna 20 jaar geleden heb ik met Jos Brink in een toneelstuk mogen spelen. En dat was echt, toen was de cirkel rond. Toen had ik eigenlijk kunnen stoppen met mijn vak. Ja, want dat was je debuut, hè, naast Jos Brink. Ja, dat was geweldig. Maar je hebt een heel bijzonder contact met hem gehad.
Ja, dat klopt. Ja. Ja, ook wel de laatste jaren wel wat professioneler en wat minder. Maar ja, de man is voor mij heel belangrijk geweest. En dat zal ik ook nooit vergeten. En dat vind ik ook heerlijk om daarover te praten. Want hij heeft jou eigenlijk aangezet tot dit vak, kan ik dat zeggen? Nou, in ieder geval geïnspireerd. En daarna ook ben ik in Amsterdam. Ik ging vanuit Maastricht, daar woonde ik inmiddels, op mijn 20e naar Amsterdam. Nou, dat is nu misschien best normaal, maar dat was nogal wat voor een jongetje uit Ulestraat, Neerbeek, weet je. Daar had ik vooral gewoond in die kleine dorpjes. Maar heb je echt moeten wennen dan? Aan de stad, aan de grote stad? Ja, ik vond het vooral eng. Ik dacht, vond het eng? Ja, zoals een tante van mij zei, och jong, dat is toch niks voor dich. Oh, die zag het al helemaal misgaan met jou. Met de kerstmis wist ik weer terug. Oh, echt waar? Dat dacht ze? Nou ja, ook zo uit zorgen denk ik. Helemaal niet zo van, je kan het allemaal niet. En toen ben ik wel goed door Jos en Frank opgevangen. En nou ja, daarna gaan studeren aan de Kleinkunstacademie. En bij hun in de voorstelling mijn debuut gemaakt. En ja, fantastisch. Ja, het klinkt een beetje als een verhaal van moeder, ik wil bij de revue. Ja, nou, daar heb ik ook echt van genoten van die serie, Ja, te gek. Ja, je bent dus nu in de musical Annie te zien. Die heb je ongeveer 8 jaar geleden ook al gespeeld. Ja, klopt, ja. Als de rol van president Roosevelt. Ja, klopt. Ja. Hoe is het om die rol te spelen? Ja, dat is... tijdens de repetities hadden we een doorloop. We zien jou hier inmiddels zingend. Ja, mooi. Superleuk. We hadden een doorloop en de doorloop met Albert Verlinde erbij en alle andere mensen. En dan doe je het dus echt, zeg maar, voor het eerst weer. En toen dacht ik, oh, hij leeft weer. Die man is er weer. Het is een rol die me heel dierbaar is. Ja, want hoe is het dan gaan? Want je hebt het 8 jaar geleden gespeeld. Dus ben je er nu dan weer voor gevraagd? Of heb je ervoor gevraagd, ja. Het is een volledig nieuwe cast. Maar niet om nou op te scheppen, maar daar had het wel ook mee te maken. Ik ben er ook voor genomineerd voor deze rol. En had daar toen heel veel succes mee. En het is ook een moeilijke rol om in te vullen. Het is moeilijk om daar iemand voor te vinden. Dus Albert had iets van, wil jij dat weer doen? Ik zou het fijn vinden. Ik wil jou, zei hij letterlijk. Ja, ik wil jou, ik hoorde hem nog zeggen. Daar was ik heel erg ook door vereerd. Ik dacht, jeetje, omdat ze verder alleen maar nieuwe mensen wilden. En wat is er dan zo moeilijk aan die rol? Je zegt het is moeilijk in te vullen? Ja, ik weet niet of de rol moeilijk is, maar ik lijk best wel op Roosevelt. Je moet natuurlijk toch iets statigs hebben, maar je moet ook heel veel humor in die rol kunnen leggen. Want anders wordt het saai. En, wordt het ook te zwaar waarschijnlijk? Dan wordt het te zwaar, terwijl het juist heel erg... er zit heel veel leven in en heel veel optimisme. En er zit heel veel in. En een gevoeligheid moet je ook hebben. En ik speel hem veel ouder dan ik ben. Hè. Want hoe oud is de man in het verhaal? Ja, ik maak hem ook veel ouder dan die in werkelijkheid is. Ik maak er echt wel een oude, kwetsbare, lieve, bijna Sinterklaas-achtige man van. En als je die moet casten, dan is het dan ook vaak een veel duurder iemand, praktisch gezien, zeg maar. Ja. Dus als je dat met iemand, plus dat ik de understudy van Warbucks ben, van de hoofdrol. De rol die nu door Tony Neef gespeeld wordt? Nu door Tony Neef, vorige keer door Edwin Rutte. Ja. En toen was ik ook alternate, dus heb ik hem regelmatig gespeeld. Nou, dat is natuurlijk ook praktisch als je die erbij kan hebben. We hebben een fragmentje uit de musical. Leuk. Gaan we even naar kijken. Aan de slag! Het is een zwaar bestaan. Vrolijk kerstfeest voor ons. Vrolijk kerstfeest. Wie is vrolijk kerstfeest? Het is een zwaar bestaan. Het is een zwaar bestaan. Het is een zwaar bestaan. Annie? Nee, die vind ik niet. Nee, soms zie ik zo'n dame met centen. Stikt van de juwelen te terug. Mijn leven was saai, maar is dat niet langer? Nu is het een lied, met mij als de zanger. De hele dag zing je van da-doep-da-doep-da. Ja, maar ik da-doep-da-doep-douw voor jou. Dus veel goed ruimen wij wel. Ik kan het niet. Ja, we hebben jou volgens mij hier nu net niet ingezien. Zo is er nog een fragment waar we een flits van jou zien. Heeft dat te maken met de grootte van jouw rol?
Is het een kleinere rol die je speelt? Of? Nou, het hoort officieel wel bij de hoofdrollen, maar het is na de pauze. Maar het is ook een beetje het NRC schreef ook in de recensie, waar ik ook geweldig trots op was. Henk van Gelder, de recensent van Nederland, die schreef... Raymond Curvers is eigenlijk een aparte attractie in het hele spektakel. Omdat, ja, het is eigenlijk een collega van mij zei ook... Ik heb zeer genoten van je rolstoelact. Want wat doe je? Kun je een tipje van de sluier lichten wat we dan laten dus zien dat krijgen? het binnen het verhaal eigenlijk een apart iets is. Het is een losstaand iets binnen de hele voorstelling. Je maakt er weer een soort pipo van. Nee, bloedserieus. Oké. Nee, maar binnen het verhaal... Ja. Kijk, Annie, het gaat natuurlijk om Warbucks, de Norse gekwetste multimiljonair... die wordt opgezadeld met dat meisje eigenlijk, vanwege de slechte pers. Dus om een beetje goed in het nieuws te komen, haalt hij een weeskind in huis. Mm-hmm. En dan raakt dat kind hem, dan smelt hij en dan krijgen ze die band... zodat hij uiteindelijk Annie gaat adopteren. En daar binnen dat verhaal gaat hij dan, omdat het crisis is, jaren 30... met Annie naar president Roosevelt. Dat speel ik dan. Ja. Waar op dat moment de wanhoop echt tot hier staat. Het water staat ze boven de neus zelfs. Mm-hmm. En dan komt Annie met haar optimisme en inspireert Roosevelt tot de New Deal. Dat is historisch. Zo is het natuurlijk niet echt gegaan. Maar dat is eigenlijk dus een scène binnen de musical die wat minder te maken heeft met het verhaal. Oké. Zeg maar. Maar eigenlijk is ook weer echt een verhaal van nu. Je hebt het over de crisis, over het positivisme. Ja. Ik bedoel, merk je dat zelf als musicalacteur? Dat je misschien moeilijk aan het werk komt? Of? Ja, nou, vorig jaar heb ik wat minder werk gehad, maar dat kwam ook omdat ik Toon Hermans zou doen met Alex Klaassen, de musical. En die ging niet door, maar dat had niet te maken met de crisis, maar omdat Alex het niet meer aankon. Inmiddels gelukkig weer wel. Maar ja, nu onze zalen zitten vol tot nu toe. En dat heeft ook te maken met dat verhaal van Annie. Je voelt het, en zeker, dat is het leuke van mijn rol ook, als die, dus vanuit die wanhoop en vanuit de crisis, wat ook zo benoemd wordt, dat meisje zegt, ja, maar morgen komt de zon weer op. Dus wacht op morgen, want dan is alles anders. En die president begint met zijn hele kabinet en Annie erbij en Warbucks erbij te zingen. Jongens, morgen schijnt de zon, morgen komt morgen, dus hoop ik op morgen. Dan voel je door die zaal, echt ook als de zin wordt uitgesproken, het minste wat we kunnen doen is optimistisch zijn over de toekomst. Voel je gewoon door de zaal. Ja, mensen voelen het zelf ook. Ze voelen het en dan op het eind, soms wordt er ook al eerder geklapt, krijg je gewoon op die boodschap, komt er applaus. Ja. Want mensen hebben daar zo'n behoefte aan. Ja. Kom op, hou op met die flauwekul over crisis. En ik bedoel, het is geen flauwekul, maar met alleen maar zo praten komen we er sowieso niet uit. Nee, we hebben gewoon inderdaad echt behoefte aan dit soort positieve voorstellingen. Ik vind het super mooi dat jij er met zoveel liefde en positiviteit over praat. Ja, omdat het zo belangrijk is. Het belangrijkste is dat je je goed voelt. Want als je je goed voelt, dan zie je ook weer mogelijkheden. Dan heb je weer inspiratie en dan denk je, oh ja, inderdaad, kom op. Daar zie ik nog een mogelijkheid en dat gaat goed en dat is leuk. En dat is zo belangrijk. En daarom is het belangrijk om ook naar theater te gaan en naar amusement. Er wordt wel eens over heel schamper over gedaan. Ja, amusement. Nee, het is belangrijk, ook op televisie. Ja, en over het theater gaan. Jij moet nu gaan rennen, want je staat zo meteen in Bergen op Zoom. Klopt. Dus, Raymond, dank je wel voor je interview. We komen in Roermond dit weekend. Volgend weekend in Sittard. En Venlo, Maastricht. Overal in Limburg. Dus kom vooral kijken. Ja, en Zwarte Piet of Sinterklaas kan het misschien ook nog cadeau doen. Wie weet. Nou, ik ga gauw, dankjewel. Snel, heel veel plezier vanavond, hè? Ja, dankjewel, Raymond Curvers. Heel fijn dat er, ondanks dat er geen Tiet heeft, toch hier te gast was. Wie hem ook eigenlijk geen Tiet heeft vandaag, is Duo XL. Bij Jus in de groeikamer is het tijden onderin. Bijtjes, pruiken, alles ligt erin. De dikke Jim staat neven de tv. Confetti vindt ze zelfs op de plee. Op de dressoirs en in de stuk geschreven. Want het geluk ermee te maken leven. Vandaag heb ik geen team.
Maar maken mag noemen ook van pas. En van opa is die slippe jas. Die schoenkelbas van vroeger van tot nu. Den hoekje zei je van die nompie. Van kind of van is het dus net gegeven. Wat de geluk mee te maken leven. Vandaag heb ik garantie. Om te botsen en te koken voor de street. Want nu is het weer zo wiet. Om te springen voor de ketele muziek. Vandaag heb ik niet beloofd. En dat lukt niet kennen af. Totdat ze dasselijk gonstig is. Ik van die vaste avond ja niks op gemis. Vandaag heb ik garantie. Om te botsen, om te koken voor de street. Want nu is het weer zo wiet. Om te springen voor die ketele muziek. Vandaag heb ik niet beloofd. En dat lukt niet kennen af. Totdat ze dasselijk gonstig is. Ik van die vaste avond ja niks op gemis. Ik van die vaste avond ja niks op gemis. La la la, la la la, la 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 la. Welkom, dames en heren. Wij zijn van basisschool Oddorpel uit Kerkrade. Welkom bij deze speciale aflevering van TV voor Kids bij TV Limburg. Dit is meester Bram, Xaan, Tom. En achter de camera hebben wij nog Emma en Jarno. Ja, en dit was presentatrice Brit. Dankjewel. Presentatrice, we hebben de cameraman en we hebben de regisseur. En doe het vandaag een beetje in de gaten, of iedereen ook aan het woord is. Ja. Oké. Ja, Bram. Du bent de leerkracht van groep 8, uit Kerkrooij. En je hebt meegedaan aan deze wedstrijd. Aan de Nationale Onderwijsprijs. Ja, wat is dat voor een prijs? Nou, de provincie had dus in het begin van het schooljaar aangeschreven of er een project hadden op school dat goed in aanmerking kwam om de prijs te winnen. Hadden we meteen gezegd van nou, ik denk dat TV voor Kids wel in aanmerking komt. Want dat deed je al of zo, daar word je al bezig op school? Ik ben samen met een collega Sven, is voor 3 jaar geleden gestart met een storyline over televisie maken. Ja. Dat was zeer theoretisch. En daar hadden we eigenlijk gezegd van nee, we moeten een praktische touch aan geven. En dat is dan TV voor Kids geworden. En dit is volgens mij de 3e lichting die er nu mee werkt. En het wordt ieder jaar maar mooier en mooier. Ja, want als ik het goed begreep, ik zag het aan het begin, is een beetje in het leven geroepen, omdat ouders soms niet goed weten wat de kinderen op school allemaal doen. Ja, de intro van Dick, zeg maar, precies zo aan het worden beschreven. Kinderen komen thuis, hoe was het? Leuk. Ja goed, daar hebben wij nou voor dan in het leven geroepen. Hoe is het op school? Ja, kijk maar bij TV voor Kids. Oké. Nou, dat is wel een super te gek idee. Nou, meester, nou is het wel genoeg. Oh, nee, Bram, ik mag Bram even niks meer vragen. Nee, oké. Dan gewoon een want het draait uiteraard om hè? Ja. Ja, want toen was de presentatrice van Ja. TV for Kids. En hoe vindt ze dat om te doen? Ja, super. Ja? Superleuk. Want praat ze dialect of moet ik Nederlands? Ja, dialect. Dialect? Ja. Want wat moest ze dan allemaal doen? Ja, bijvoorbeeld, wanneer in de klas een idee had, dat je dat op papier zetten Ja. en uitwerken. En dan had er meester mij met uitgekozen voor te presenteren. Maar ja, er zijn er nog andere presentatrices en presentatoren die dat ook Jans goed kennen. Dus. Ja, want dat vroeg ik me vanaf. Hoe is dat dan gegangen? Is dat ook een soort... heb je zich ervoor moeten aanmelden? Heb je een soort screentest? Hoe heet dat dan in een heel moeilijk woord? Hè? Een soort auditie moeten doen? Dat is toen de beste woord. Nee, Dat niet? nee, maar ik vind het Jans leuk om te doen. Die andere kinderen ook. En ik zit nu op toneelles. En dan meestal vond ik dat wel leuk dat ik dat ook zo goed. Oké, ja, doe het net super goed hoor. Ik kreeg concurrentie. Hey, en Tom Doebes de cameraman. Ja, dat klopt. En vertel eens, hoe gaat dat dan? Nou, zeg maar, ja, het begint met
Moet een beetje goed in de... Kijk, toen was natuurlijk geen presentator. Ja. Britt deed het heel goed. Moet een beetje goed in de microfoon vallen. Ja, zo. Ja, het begint natuurlijk met het scenario, dan komt het draaiboek en dan kom ik er pas bij natuurlijk. Ja, maar had je dat al ooit eerder gedaan? Had je ervaring met een camera en hoe het allemaal werkt? En hoe je iets... Nee, niet zo helemaal. En heeft Bram je dat dan ook allemaal geleerd of hoe gaat het? Ja, het begon natuurlijk met TV voor Kids en daar heeft hij mij alles over geleerd. En nu ben je een volleerd cameraman? Ja, ik noem mezelf natuurlijk niet professioneel, maar... Nee, nog niet. Maar zou je dat wel leuk vinden nu je dat zo doet om daar misschien mee verder te gaan? Ja, het zou wel leuk zijn, ja. Dus misschien zien we jou over een paar jaar hier ook wel. Ja. Ja, en Xenne, jij bent de regisseur. Ja. Een hele belangrijke taak is dat. Want hoe bepaalt dus eigenlijk wat er in een uitzending komt en wat niet? Ja. Want ja, je moet toch wel goed opletten wat nu allemaal gebeurt en of er niks fout gaat. En wanneer het fout gaat, dan moet dat ook opnieuw worden gedaan. Ja, precies. Ja, zo is dat hier ook. En ik heb dan zeg maar, hier een oortje in. Dat zien de kijkers misschien niet. Maar ik heb zeg maar, de regisseur. Er zit in mijn oor. Van, je nog 4 minuten, hoorde ik net. Dus je hebt nog 4 minuten. Maar kijk, dat bij je ook zo professioneel. Dat is hoe ook met een oortje in hebt. Of hoe werd dat dan aangegeven? Of als toen moest zingen of zo? Ja, dat je net bij een oortje dat... Ja, is dat een beetje grof of zo ja, gedaan? Camera klaar, geluid klaar, regie klaar en dan 3, Nou, 2... dat klinkt toch wel heel professioneel, hoor. We hebben beelden van hoe het eruit ziet. Zullen we even nog gaan kijken? Oké. Hallo dames en heren, welkom bij een speciale uitzending van TV voor Kids. Graag uw aandacht voor het volgende. Wist u dat kinderen in Parkstad te voet naar school moeten omdat er geen geld is voor een fiets? Wist u ook dat er kinderen zijn die niet kunnen sporten omdat de ouders daar geen geld voor hebben? Stichting Leergeld doet hier iets aan. Wauw, wat goed man. Ja, echt super. Want wie kiest dan die onderwerpen uit? Gaat dat bepaald student of gaat dat echt allemaal in samenspraak met de leerlingen? Ja, het is heel gek. Ik verzond in het begin heel veel uit onszelf. Ja. En kinderen, als je ze de verantwoording durft te geven, dan kunnen ze heel veel. Die overtuiging die heb ik al heel lang, maar langzaam gaan ze dat ook waarmaken. En soms komen onderwerpen vanzelf, soms bedenken ze ook dingen zelf. En het is een uniek proces, want ik kan eigenlijk niet zeggen van dat dat bepaald wordt. Dat bepalen zij grotendeels. En zoals nu dat met Stichting Leergeld. Ja goed, dat komt dan aanwaaien en er wordt dan gevraagd, want dit filmpje dat is eigenlijk een primeur, want die komt in het Roda-stadion, komt die ook nog groots. Wauw. Ja, dat is... Maar het is gaaf om dit mee te maken. Want, want hoeveel uren in de week zit je hiermee bezig? Ik bedoel, leert je ook wel gewoon rekenen en taal en dat soort dingen ook, ja? Ja. Maar hoeveel uren zit je hiermee bezig? Moet dat geen hartstikke veel tijd in zitten, liet me filmpjes maken? Ja, dat lijkt eraan, want voor graad idee-hand, voor een filmpje, dan zit er meestal wel eens, kom dat je voor ons zou werken. En ja, dat kan er wel een stunde of zo in zitten. Maar heb je dan een bepaald vak? Is er een bepaald vak in u? Tussen taal, rekenen, geschiedenis, is er ook een vak film maken? Ja, nou, dat is eigenlijk gewoon verdund voor moeten eerst ook dingen echt afkrijgen. En als we dan die het over hebben, dan zit er meestal van nou voor gaan promoten of verdund aan de dingen wat we nog moeten regelen. Daar gaan we dan aan werken of zo. Ja, en Tom, waar werd het dan allemaal uitgezonden? Want zou ik dat ook kunnen zien aan deze filmpjes? Ja, meestal staan we op internet en op Hives, Facebook. Daar wordt het allemaal op gezet. En wat vinden jouw ouders daarvan dan? Want was je ook dan zo'n kind die zegt, ja leuk, als je thuis kwam? Nou, als je het zelf meemaakt, dan is het echt wel heel wat anders dan dat je ernaar kijkt. Ja? Er zit natuurlijk wel veel achter de schermen dan dat er de voorgrond. Dus je hebt nu thuis ook wat meer te vertellen dan gewoon alleen maar leuk. Ja. En je ouders die weten nu precies wat je allemaal op school doet. Dus die zijn ook blij. Iedereen blij. En een fantastische prijs gewonnen. Je mag nu de beste school van Limburg noemen, de beste basisschool. En de kans zit erin dat je ook nog de beste school van Nederland moet gaan noemen. 28 maart. Wat moet je dan nog voor doen? Niks. Niks meer? Dus in principe nu de provincies aan het allemaal een genomineerde afgedragen. Dus die uitslag is bekend. En 28 maart in Breda, dan gaat de minister van Onderwijs bekendmaken wie de Nationale Onderwijsprijs van Nederland gaat winnen. Wat spannend. Dat weer duimen draaien, dat jij dat werd. Nou, ik vond het superleuk dat je hier wordt gebleven met de hele uitzending met kijken. Ja. En dan moest je toen, Britt, de reclame aankondigen. Ja, oké. Nu gaan we even naar de reclame. Ja. En we zijn zo meteen weer terug met onder andere fotograaf Guy van Grensman. Oh, we zien er.
Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Geuver.